Je bent volmaakt. Ik spreek je niet tegen. Mijn vrouw is geen koopwaar. Oh, alles is te koop, David. Ik zal je een aanbod doen. Ik bied je $1 miljoen. Voor 1 nacht met jouw vrouw. Nou, dat klinkt goed. Geef toe. Hou op, David. $1 miljoen voor mijn lichaam. Dat lijkt me een record. Je zou er best eens van kunnen genieten. Die gok zou ik niet nemen. Er gebeurt niets wat jij niet wil. Denk je dat alles weer goed komt door seks? Seks heeft dit anders allemaal veroorzaakt. Seks en geld. Wat gebeurt er toch met ons? Te zien vanaf oktober 2016 in de Nederlandse theaters. Indecent Proposal. Meer informatie www.dommelgraafincornelissen.nl